Geert, Dovier is bij de wedstrijd Cambuur-Volendam. Ja. Maar die winnende goal van Volendam, Ja. hast u die eens wel jongen? Ik heb net jongen. Meet in de mist. Het weer Saddamp. Ik heb niks jongen. Ja, krijg dus hier nou in de studio. Ja, 8 seconden. Maar even zeggen wat we hebben. Ja, maar ik wil de Zegt vraag. nou iets? Nee, waar zit er op tafel? Ik heb geen idee. Geen idee. Het is een We doen nog een joet op een taas. Nou, kom op tafel. Cambuur verliest in de mist en in de absolute slotfase van FC Volendam. En Heerenveen gaat hut onderuit in Nijmegen en zit nu na een wedstrijden op het sectiende plak. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. En daar is de 1-0. De 1-0 van NEC. Elke dag samen, de tijd die vloog. Zo jongens, dan gebeurt het dan toch. Het doelpunt voor FC Volendam. Er wordt net goed ingrepen in de verdediging van Cambuur. Oh nee, het is 2-0 voor NEC. Uit de eerste corner in de tweede helft is het gewoon Bram Nuitink die die bal snoeihutje in de touwen komt. Als ik terug kon in de tijd, dan wel met jou. Ja, zijn penalty. Ja, zijn penalty van Cambuur. En dan kan die penalty aanbeuren terug. De Leeuw. Ja! Die gaat erin. Sam neem je een penalty. Oh, mooi terug hier bij Sontje Hansen. Penalty. Nee, doelpunt, ja. Op een of andere manier een vreselijk voorgevoel te krijgen dat er nou een scoort wordt door de ploeg in het oranje. Dat is voor Volendam. Maar ik hoop hier voor Cambuur dat het net het geval is. Met de kop. Ja, nou, wat zei hij? Wat zei hij? Doelpunt voor Volendam. Ja, en hier aan tafel Geert van Thuin, Ando Faber en... Roelof de Vries. Ja, Roelof, mooi hè, want jij de kist hier weer op de televisie net meer aanzetten of doe bist ervoor. Mooi shirt is dan trouwens. Ja, iets met hokjes hè? Iets met hokjes. Voest het- Zo'n soort dambordje hier. Ja, het is Geer hier, of blauwe trui. Nee, ik zal die... Maar wie dat een oprecht compliment? Die prijs zal ik nooit winnen. Maar een mooi dambordje is het wel heel leuk. Is het- Zei maar- die- Zei die goed. Maar is het nou een compliment? Of? Nee, ik denk het net. Ik denk het net. Ja, Maar goed, Hoe weer dat wantrouwen? Het staat je goed, jongen. Neem gewoon nog een compliment aan. Nou ja, vind je naar de oude anker. Dankjewel, Geer. De vraag is, Ja. hebben ze die scout bij de Sportcast of bij de Frieske Wieken? Ja, beide. Oh, Oh. maar dan viel hij net te grut om nou weer aan te scoren. Eigenlijk wel. Daar werd het al je begoen is bij de Eigenlijk wel, Sportcast. eigenlijk wel. Nee, dit is een warm bad. Dit is mijn thuis. Ja, het Hier viel als een hier jas. voel ik mij goed. Het viel als een jas? Ja. Mijn hokjes? voor de mensen die het net hier in dit wie studio voetbal en waar Roelof Juster ziet. Ja, precies. Want het is net alleen nog lokaal. De man gaat gewoon echt landelijk. Ja, Nee, keurig, ongelooflijk. jongens. Nou jongens, we hebben er een beetje tempo in, want we willen weer de fleur, de gong er wat in horen. En de Fleur. Ja, de daar Fleur. zei is het al. Gang in de fleur. Ja. Zeker, want daar is alle reden voor. Ja. De stellingen. We beginnen met Geert. Vlien Wieken zijn we nog. Mark Diemers is de beste speler van de KKD. Maar Heinz is dat gewoon Bilal Ulcik. Oh, die is goed, hè? Ik zei op basis van de wedstrijd die ik nou was jongen, ja. Ja. Roelof. Hellet Robin van Persie de Christ. Ja. Ja. Andor. Hellet Henk de Jong, de jestvakantie. Oh. Dat is na een week, hè? Zo, ja, nou, in het zuiden is nou al juist vakantie, dus ik zeg ja. Hij helpt het. Ja. Oké. Geert. De allerbeste positie van Tony Rulke is de bank. Vooralsnog liep het mij dan een goede oplossing. Oké. Andor. Ik snap van Persie's wisselbeleid bij Heerenveen volledig. Ja, doelst op de wissels tijdens de wedstrijd of nou zoals ik voor de wedstrijd? Nou ja, hij fjouwer posities hier verloren natuurlijk. Hè. Mijn Smans, mijn Noppert. Mocht niet even naar de bank. Ja. Olsen erop. Dat Ja. snapst het? Ja. Oké. Ja, en de les is van Roelof. Ik zeg het eigenlijk, ik wil onkomen dat Andries Noppert een basisplak krijgen zoeken. Ja. Ja, dat zegt de onkomen? Ja, want het is toch wel een beetje de verrassing van deze weken. Van het oude Weekcoin. Andries Noppert in de basis. Hij zegt het zelf trouwens net onkom. Dat is wel. even, ja, visie. Hè? Dat is een soort van ziener. Natuurlijk zeg ik net ook al, maar het verbaasde wie ik net. Omdat dat... Wat je nou heel tijd merken aan de tactiek van Persie is dat hij zo volle mogelijk mensen bij beloekt bij het team. Hij zei voor de wedstrijd in NEC, voor de camera's van ESPN, zei hij, er zijn 12 spelers die ben zeker van een basisplak en de rest moet er echt van knokken. Ja, Keulert en Luc Brouwers. Keulert en Luc Brouwers, wie in die twee, daar vies je ook wel wat van volgens mij. Nou ja, ik vind eigenlijk net dat je het in INC zijn kinderen van... Do heeft altijd bij mij een basisplak.
Nee, dat vind ik wel bijzonder. Dat ben ik wel maar niet eens. Maar ik snap dat die Twanam dan weer wel redelijk. In ieder geval Keulen het wel. Ja, Brouwers eigenlijk ook wel. Maar ik vind, zo wat hij doet is Maar dat... snap je het nou wel of snap je het Ja, net? ik snap het wel. Oké. Maar dat hij... Al die spelers, die wil hij erbij beloeken. Ja. Ja. Nou, en dat vindt hij Maar belangrijk. Van der Dus Hart die niemand toch is net zo zeker. min? Van der Hart die toch eigenlijk helemaal net zo min? Nee. En toch maakt hij er Vlaat het in nooit. Heracles natuurlijk, maar om hem op basis daarvan te schreeuwen. Maar goed, Van Persie roept al zo'n de eerste dag van de tarriering dat alles heel dicht bij elkaar zit. Ja, dan kan San Vlateke dus al genoeg wezen voor een wissel. Ja, even jaren dan naar de reden van Persie waarom na 8 wedstrijden nooit deze keeperswissel weer. Op basis van wat ik tijdens de trainingen zie, op basis van wat ik tijdens de wedstrijden zie, iedere week weer kijk van oké, waar kan ik iets veranderen als het nodig is. En wat ik gisteren ook al vertelde, is dat ik 1 punt op basis van de voorgaande 2 wedstrijden, vond ik gewoon te weinig. En dan ga je kijken van oké, waar kan ik iets veranderen om het uiteindelijk hopelijk te verbeteren. Heeft u het goed gedaan? Ik ben tevreden over Andriessen inbreng. Ja, wat vind je van Utlis? Ja, het is wel een keeper, zeg maar zeggen. Ik vind het wel een beetje tricky om samen met keepers om te gaan. Ik ben wat Einzelgangers. Ze ben ik de enige die er met een hand pakken, maar zeg maar zeggen. Dus maar keepers, maar denk ik toch, ben ik meer de man van de continuïteit. En als die Van der Hart, nou echt slecht, had hij net in. Elke keeper maakt het eens een keer een fluit, dat kan gebeuren. Dus ik vind het tamelijk tricky, want wat doet dit nou weer met Van der Hart? En wat doet het ook met Noppert? Want ja, misschien staat hij volgende week er wel weer naast. Want ja, de trainer heeft zo. Ik denk toch dat die Van der Hart tegen Sparta beter is. Ja, nou, je weet het nooit bij Van Persie, maar hij refereert zelf Van Persie aan de laatste 2 wedstrijden in Heracles en PEC Zwolle. Hij zei van, ja, dan ging ik eigenlijk uit van 6 punten. Als het chin zit, minimaal 4, maar in elk geval geen in. En hij wat wel gewoon echt rigoureus in Dan leidt hij dat dus helemaal bij de keeperdel eigenlijk, zo moet je steeds kennen. Ja, maar ja, goed, net alleen, want hij Olsen wisselde eraf, voor Van der Hart Ja, eraf oké, en oké. Espen van E op de bank. Ja. Maar wie kon D nou zo geweldig? Nee. Nee. Hij stiet er als een soort van verkeersregelaar op het middenveld. En vooral schouderklopjes u dealen onder oren. Maar ja, let hem zelf ook eventjes de bal bij de goede kleur inleveren. Ik geloof dat hij hartstikke geen balverlies gewoon had. Alleen alle passes weer in. Waarom? De zijkant, waarom? Absoluut geen meerwaarde. Hij draait nooit. Nee, absoluut. Nou, maar wat van Wolkin is dat, en dat is heel belangrijk in het spel wat jij ervan speelt, bal onnemen, trotdraaien. Dat kan Olsen trouwens ik. Maar die Conte, die had dat nou net echt in. In de voorbereiding liet hij dat wel een beetje zien. Nou, de trotdraaien, hup, slaas vot een linie oor en dan is het beginnen maar een overval. Maar volle wissels en niet een keer. Is Van Persie in paniek? Nee, dat denk ik net. Is het in paniek? Nee. Echt niet? Nee? Nou ja, maar ja, ik zou zeggen... Ja, ik voel het wel heel min. Dus ik ben net in paniek, maar ik ga wel nood. Ik ga wat je wil zwargen. Omdat die wedstrijd in Heracles en nou die wedstrijd in NEC, jou die net echt houvast dat je zegt, er zit nog wel lekker voetbal in. Positiespel wie net zo gek, maar ze creëren totaal geen kans. Zelfs Ja, in maar ja, AZ. als je te makkelijk de doelpunten chin krijgt en je creëert amper kansen, dan heb je net een lietsprobleem. Dan heb je een heel groot probleem. Nou ja, en dat weer de laatste wedstrijd staat. Zoals zelfs in AZ koest er wel zien dat ze aardig voetbal zelf kansen creëren. Nou, dan werden ze dan de tweede helft wel helemaal voortwagen. Maar zelfs daar weer nog wel wat positieve puntjes. Zoals de wedstrijd van NAC Utrecht en ik zie een thuiswedstrijd NAC Utrecht en Grace Schoenhaars. Dit weer een echt goede wedstrijd. Dus ik kan zo zien dat die ploeg echt wel goed voetballen kan. Maar zoals dan het passieloze voetbal bij uitwedstrijden, de lage intensiteit is dan zo'n populaire voetbalsterm. Ja, als ze dat er net in zetten, ja, dan valt het gewoon al je fot. En dat Maar is net Roelof, een hele feit goede is ploeg. gewoon, ze hebben 4 uitwedstrijden gewonnen. Ze hebben alle 4 hadden ze nou verlend. Ze staan op het section de plak. Van Persie loopt in zijn tactiek. Die loopt in zijn filosofie. Hij zegt van Otsjoegen dat dit gewoon het beste is voor SCRV. Maar ja, lopen de spelers daar nog wel in? Die vraag kun je nog wel stellen. Want ze moeten dus nog wat dwan. En die, wat ze misschien wel helemaal net kennen. Alle spelers bij JRV zijn stik voor stik een stuk minder als de speler die het Van Persie wieën. En Van Persie die vreegt nou van deze spelers wat ze misschien wel net dwan kennen. Ze moeten het nou wel dwan. En als je daar resultaten hebt, dan zorgt dat voor een boost. Maar als je alle uitwedstrijden verliezen, dit knaagt natuurlijk enorm aan het zelfvertrouwen. Ja. En heel dol, als je weet, als je net goed presteert, hij is rigoureus, hij helpt je de Samara. En wat is de clue en conclusie van dit betoog? Punt, Nou ja, mijn punt is eigenlijk van, dat moest wel even een Gajan nog. nou, de trainer zei het elke keer weer, het is een feestje om bij JRV te werken. Het is echt een feest. En de spelers, ik leo in mijn spelers. Ik vind het fantastisch. Oké. Maar leeuwen de spelers nog wel in de trainer?
in de oorpak van de trainer? Dat is eigenlijk de vraag. Nou, ik krijg het idee van Bol. Zo Noppert net. Hè, dat zit het lekker tussen Noppert en de trainer. Dat hebben we vorige keer ik wel uitline. Maar ik heb wel het idee dat als ik met spelers praat... en zo Luc Brouwers ik voor de camera... hoe eager die binnen om uit te lezen... Hoe dat ze echt achter de trainer staan... maar vooral achter de wiezen van voetballen en de Maar intenties het moet dan. toch resultaten opleveren? Je? Het moet toch resultaten opsmieten? Ja, of- Alles ja, valt of op je shit maakt- met resultaat. Je maakt Klopt, een, maar dat zijn wel verschillende dingen. of je moet een line zien dat het vooruit gaat. Nee, En dat is dat zo is er net. natuurlijk Nee, niet. en dus maak ik me dat wel zwaar gaan hoor. Maar dat Ja, komt het ook weer omdat ze natuurlijk het weer zwier onder Maas natuurlijk. Dat kun je toch wel weer in hè? 100%. Het weer echt heel Ja, maar het matig. wie net een incident, want die week daarvoor wie het ex zwier onder maat. Pek Zwolle, vooral de tweede helft, thuis wie het ik al min. En Tjen Hakeles uit wie eigenlijk ik de hele wedstrijd wel min. Ja, dus het is allemaal wel leuk, Roelof, die driehoekjes. Ja, sorry, ik richt me even op die. Sorry. Dat ken ik gewoon hier op tafel. Het ben al Nee, wel dat- leuk. maar dat is Geert niet was zo Sko even af. Nou ja, het ben al die driehoekjes op het veld. En het ziet er allemaal hartstikke leuk uit. Eerlijk is eerlijk. Ik vind Positiespel zoals het positiespel is uitstekend. Onder de sectiemeter van de sympathie. 100%. Want ze creëren gewoon geen kansen. Nee, nou, in nee. Nijmegen nek, in je vrije trap, dan wie de kopbal van Sam Kersten, die wordt dan nog een beetje van de doellijnen afhellen. Dat voel ik wel een beetje mooi. Dat wie het eigenlijk in de eerste helft. Ja. En in de tweede helft een vastzet van Nunnally. Waarvan je steeds een keer die hierin bijwijzen matten. En een keer van Al-Zayed. Ja, maar dat doe je gewoon heel min. En dus creëren niks. En Seboui die valt dan ik helemaal fot. Dus ik net volle meer van Oer. Dus als hij dan ik nog eens een keer fot valt. Het meeste gewoon wel links. En Roskam haast niks meer. Dus Trensko kwam er ook net onder de pas. Maar doormakers die wolzwargen, maar was dat is heel- net in paniek. Dat is een Dat is- goede dat is de conclusie. conclusie. Dat is Dat wel is wel in een paniek. beetje Dat de is de dokter conclusie. alles van deze podcast. Al is de Oeh, toestand dat- zorgelijk, ik Ja. raak niet in paniek. Oh, Dan je hebt wel Andries wat Noppert. jonge mensen al aanhouden. Waar de dokter alles bij, Google even. Ja. Oh ja, google je maar. Vriendenwieke, haast ook zijn van de relatie tussen Andries Noppert en Robin van Persie is fragiel. Die hoort, met oren we net echt oer. Ik dat ha waarom? Andries Noppert en hij vregen. Ja, ja. En ik zei het in Andries, lees mij nou eens een keer uit voor de camera. Hoe zit het nou? En dit is wat hij zei. Ja, wij hebben op bepaalde dingen wat een oren kijken en dat ken. En dat is helemaal niet erg. Alleen ja, we moeten wel wat verhoren in de communicatie. Daar ben ik wel van overtuigd. Zo is hoe ik het wil. Hè. Wat is dat dan? Wat verhoor je in de communicatie? Is maar dat dan helderder, maar dat duidelijker? Maar dat je vaker met me kon praten, maar dat iepener, maar dat eerlijker? Wat is het? Nou, ik denk wat vaker. Ja. Gewoon wat vaker met elkaar om tafel zitten. Ja, het gaat net altijd alleen om het voetballende aspect. Alleen, ik denk dat het heel erg, nogmaals kom ik weer op mezelf terug. Ik denk dat het heel erg belangrijk is dat soms deze jongens van Orelon, ja, een oorgesprek als voetbal moet iemand heeft. En ja, ik heb gewoon zelf als ik hem persoonlijk show, te weinig contact, gesprek mooi. Dat is ik niet voor mij, dus ja, daar moet ik een beetje een bepaalde woordje in te vinden. Maar wie als netspelist is het nooit leuk. En dan jaren zulke dingen erbij. En ja, die ene laat ik krijg helemaal meer dan de oren. Dat zei Andries Noppert op een Goesteluitje. Ja, nou, die joegt hem wel mogelijkheden. Ja, toch? Hij kon kiezen. Ja, Weer wel een lange vraag. Ja. Ik vind het wel mooi eigenlijk, dit. Hoe hij dit Iepen. verwuddert, iepen en eerlijk. En hij De zei, vanuitgaande dat hij dat intern ook die in had, Ja, is dat het had heel hij. mooi. Ja, dat- ik denk wel die, maar er zit wel zelfreflectie in. Hij zei, ik mezelf zien, ik moet er echt oors mee Hij omgaan. stelt hem kwetsbaar op. En het is op de inhoud, hè? Het is net, ja, weet ik veel. Maar Maar vind het eigenlijk, echt jongens, een hele- als we dit nou echt geervetje, dat is misschien ook altijd wel makkelijk echt voor de jogger. Sageervetjend. Sageervetjend. Ja, jong, maar die komt hier achter u zo aan. Neemt het wapen. Andries wil eigenlijk een beetje leefde. Toch? Nou ja, een, we beetje, weten- een beetje menselijkheid, een stukje budgetting. wat is de coach die het beste uit Andries Noppert helle had? Louis van Gaal. De man, de uitvinder van het totale mensprincipe. ja, Ja. de Nou ja. mens. Nou goed, En dat is en dus dan is wat- dus de vraag van, is Robin van Persie echt een mensenmens? Nou, ik ging natuurlijk, ik hier eerst Andries Noppert voor de camera. Daarna ben ik naar Robin van Persie gaan en ik zei van, dit zei, krijgt Andries Noppert bij mij voor de Hoor en camera. wederhoor journalistieke principes. Heel Die hast goed. al heel in het Ja, vaandel. Zeker, ja, dat ja, is ja. Wacht even, applaus. Ja, nee, applaus alleen voor die, hè, bij de studio van Studio Voetbal. Maar dit is wat Van Persie doet zijn. Zeer benieuwd. Uiteindelijk moet iedere speler heel goed beseffen wat mijn rol is. En dat is die spelers beter maken. En dat is waarom ik ben ingehuurd door de club. En dat heeft mijn focus. En dat daar momenten tussen zitten dat ik aan tafeltennissen ben met sommige jongens of aan het darten ben. Jazeker. Maar ik word toch vooral betaald om de jongens beter te maken. En de jongens daarin in dat proces te zeg maar, begeleiden. En dat er momenten zijn van eventjes gezellig lachen, gieren, brullen. Ja, dat is er. Maar
volgens mij is dat niet mijn rol om iedere dag met iedere speler een half uur aan tafel te gaan zitten kletsen over het mooie weer. Dat hoeft ook niet. Maar misschien gewoon even een beetje interesse tonen in elkaar. Dat zou al genoeg moeten zijn. Gebeurt dat? Nou ja, wat... En nou is de vraag. Nou is dus de vraag, wie had er nou gelijk? Nee, dat is net een kwestie van gelijk hebben. Dat is hoe je Nee, dat is dus eigenlijk Dit net. is hoe je dat Ja. jongen. En hij is er toch tamelijk hut in van Ja. Persie. Hij zegt, ja hallo, ik ben hier niet voor de tekenrans. Ik zou nog van de Als de tweede keer... als de nou de wal hebben, was ik even naar die vrouwen zo. Of neem die benen mooi te fietsen. En dan, nee, hij zit er vrij zakelijk in. Hij zit er zeer zakelijk in. Ja, ja. En het is extra natuurlijk bij Van Persie. Als hij zei, was het darten. Zo van Persie is echt zo'n jongen. Dat hing je vroeger op squallen. Ik wilde binnen altijd van die jonkies. Die ben oorlijk goed in. En dat is Van Persie natuurlijk. Hè. Ja. Dan zullen we even darten. Pak die treien pielken. 180. En dan je Van Persie werd. Ja, Daar maar help je Noppert natuurlijk net Hij is mee. wel herkenbaar. Maar ja, aan de andere kant kun je ook zeggen van het trainerschap vergt kennelijk dit soort vaardigheden wel. Als spelers daarom vregen, dan moet hij toch ook wel de flexibiliteit hebben om daar iets mee te dwalen. Zeg, nou die Luc Brouwers, die heeft waarschijnlijk totaal geen verlet van. Die schoffelt waarom op een training. Die zei, dat was een leuke dag, trainer in tot morgen. En dan, ja. En Noppert zegt, nou ja, trainer, doe een bakje. Ja. Geef zitten. Hoe gaat het met de band? Hoe gaat Dus? het? Ja. Die is al een Ja, maar squallen. ik vind dat hij daar wel gelijk in had. Het rare is, Van Persie is op zich ook wel gelijk. Ik moet wel zeggen dat ik wel wat meer neig naar het verhaal van Noppert als ik ernaar zit te zien. Omdat ik denk dat... Maar het kind toch bij? Hoe zou het Van Persie gelijk? Hij zei, ik stel me professioneel op. Ik maak die spelers beter matchen. Ja, natuurlijk moet hij spelers beter Het matchen. aspect van het Ja, beter matchen maar- van spelers, zo in het geval van Noppert ook wijze kennen, dat hij zo nou en dan even tijd neemt om, hoe is het met je jongen? Maar de Zo is vraag het, is dus Ad van Persie dat kin en wol, want we zeggen in zijn voetbalvisie dat hij eigenlijk net bereid is om concessies te doen. Nou ja, hoe zit dat met zijn werkwier? Zo hard hij daar echt verst maar ja, on. Hij speelt altijd vaak een lange bal. We dus hebben, had wel wat concessies in. het is een oud gezegde, maar trainerwijze is een ervaringsvak. En als ik hier nou was horen knakker wat in ons zit, dan zeg ik Van Persie, even mooi boegen, even mooi waaien. Ja, dat denk ik. Dan krijg je er zoveel meer uit. Of zat Door hij in de jou boer, steun wel eens wat leefde. Nou, ik doch eigenlijk aan deze tafel niks oors. zat Ja, hij in de maar boersheid ja, een maar ik wil het wel beetje eens niet menselijkheid. Oh, misschien een beetje Een menselijkheid. beetje menselijkheid. Maar daar heeft Noppert gewoon verlet van. Een schouderklopje. Even een schouderklopper. Nou, Dat is toch net zo raar. Nee, dat is En net als zo je daar raar. nog beter van wordt, hoeveel moeite, dat kost er niks. Het kost Vriendelijkheid kost geen geld Henk de hoor. Jong doet net oors. Nee. Louis van Gaal, Nee. dik advocaat. Ik denk Ron Janzek. Maar dan waarschijnlijk leren ze dat net op een cursus. Nou goed. Nou, Roy Jansen en Bas Dos, dat wie toen ik wetreviewer wist al. Die kon ik totaal in maken hoor. Nu weet ik van Bas Dos, zei, nou, je mag altijd wat vaker met me praten. Dat wie ik zo'n gevaaltje doen. Het is van, Ja. het is van alle tijden. Ja. Nou ja, goed. We beginnen Cambuur. Want Cambuur... Leuk. oeh, Ja, om het Die, echt leuk te maken. ja. ja, die ging lelijk de mist in, hè, Cambuur. Nou ja, goed. Even van oors. Koe er eigenlijk wel trof voetballen worden. Want ja, door zeggen is helemaal niks, Geert. Nee, ik zei niks. Nee, ik heb daar maar Henk, de jongen, naar de tijd nog wel even over gehoord. Zei van ja, die skietsjochter die komt bij hem. Ja. En die zei, ja jongens, dat moeten we. Dat is geen vraagscheidsrechter. Jij bent de baas op het veld. Dus dan mag wat die skietsjochter te doen heeft, is om te beginnen op een middenstip staan gaan. Je goal daar. Ja, maar net heel duidelijk in, is dit verantwoord om te voetballen? Hier die eigenlijk steeds maar nee, we kappen ermee. Ja, maar het is echt, voetbal is toch gek voor het publiek? Je ziet er niks. Nee. Maar, Zo, die zeggen die horen goal helemaal net. Ik vind het wel klasse dat hij naar de beide trainers staat om te jaren hoe zij erin staan. Maar ik vind net dat je daar je kar op van al hing je Hij maakt dat beste. Ja, maar goed. Maar volgens mij had ik de bewegingen sjoch. Want die zietline toen hij daarheen ging, dan is het met name Henk de Jong. Die zei vandoor. ja. Nou, maar dat verbaasde me ik wel. Want waarom wie Henk daar zo fanatiek op doorvoetballen? Omdat hij vond dat ze kennelijk vond dat ze nog wel aardig in de wedstrijd zitten. Dat ik net helemaal onweer. En dan kist ze van ja, we hebben hier gewoon om tot te pakken. Boppen dat. En dat is heel praktisch. Ik weet niet dat hij dat toen toch had. Ja, maar die mensen hier voor een kwartiertje wegkomen. Dat is ook niet Nee, leuk. dat is Nou, dat alles. snap ik ook wel. Dat Ja. is een hele. Maar ja, om dan vervolgens wel 4 minuten blessuretijd buiten loeken. Dat hoort ja. Ja, maar ja, Die is het verslag op het taast. Ja. Ja, Maar ja, dat is hij- wel vaker. Nou ja. Ja, Nee, maar dat is een secondant nog van Geert, toch? ja, Precies, dan juist hem. jou kom ik de verkeerde info. Oh ja? Ja, Verkeerde doelpunt Geert die maken. zegt net wat het doelpunt maken. Nee, Genien. Genien. En ik dacht, dat wie een lange jongen. Nou, daar staan er net zo vol van op En het Boejambos, veld. zei de Ine mine mut. Ik zei aan mij voor. Aan me voor. Maar het wie aan me tegen. Het wie koe was. Ja. Ja.
Maar goed. Nou, ik vond het wel fantastisch van Andor. Want hij zei tegen mij, die is het. Ik denk, god, ja, ik ging morgen om naar je bril, dat jij ook daar. Maar ik denk, dit is god door die Havingsoog, Arendsoog hier naast Maar mij. toch hoor. is maar één Ja, bron. maar joh. Het is maar één bron, hè? Ja, Ja, dat is anders. Daar mag je nooit van uitgaan. Ik heb er helemaal de fout in gedaan. Eén bron, dat moet maar weer blikken. Dat is geen bron. Eén bron is geen bron. Nou ja, goed. Ja. Dan wil ik het nog even naar Bryant of Bryant. Bryant Nieling. Nieling. Bryant Nieling. Want ja, ik vond het trouwens knap. Want we weten al hier, Bryant Nieling is net een hele geweldige prater. Dus dapper. Daar vreeg hem om van een interview. En hoe ging dat dan? Nou, daar heeft hem op een praatstoel. Nou, wij dachten. Nou, wij dachten. Ja, want al gauw komt het interview dan over Henk Veerman. Want Henk Veerman scoort altijd in Cambuur. Ja. En wat zei dan onze Bryant? Nou, Tegen mij scoort hij niet. nee. Zei hij. Is dat verstandig, Andor? Omdat als verdediger van Cambuur te zeggen van Henk Veerman scoort niet. Tuurlijk. Wat moet hij dan zeggen? Nou ja, het is een lastige tegenstander. Misschien gaat hij wel een doelpuntje dat maken. hij tegen mij scoort. Tuurlijk. Nou ja, maar hij dit, zei hè? gewoon, gaat niet gebeuren. Nee. Nou, en dat had hij weer maken. En dan zeg ik nou van, Complimenten voor hoe Brian zit het Nieling. met de lengte? Hoe lang is die Veerman? 2,1 meter. 2,12 meter, volgens mij zelfs. Nou, hij zei 2,1 meter. Oké. Ja. Ik heb net lang met hem. Ik zeg, hoe oud ben jij? Of hoe lang ben jij? 1,93. Maar ik kan springen. Ja. Dat vind ik heel leuk. Ja, nou ja, eerlijk is eerlijk, hij had het ook goed in. Goed in. Ja, want dan is nog een contact gewoon met Henk Veerman. Ja, ik stuurde dat artikeltje, maar die kop even terug. Oh, Dus, dan ben je even onder het stoken. Hey, is er al Oh, hij wat is hem even op scherp zetten. Even dat is rooien. het. Henk weer en een ik laag, Henk en ik in de best. gedrag. Ah, dit is ook dit is ook makkelijk scoren hoor, met z'n tweeën even. Hè? Zo Ja. goed met Henkie Veerman. Nou, Kijk, nou, Henk, nou. een beetje Arie de Boers wat jullie nu doen. Oh, heeft het Leicester nodig of nee, toch? De naaie enker? De naaie enker, red je eruit. Ik red me met Afalaai, Theo Jansen. Ik ken deze man ook We wel nemen die aan. ook net erg kwalijk. Vertel maar. En dat vind ik mooi. Ja, Henk had humor. Die heeft hem weer terug. Zo, dit is wel intimiderend. Dat vind ik dan weer mooi. Nou. Dat vind ik dan heerlijk. Nou, heeft hem na de wedstrijd geappt? Nee, Heb je hem niet gedaan? Want Henk had niks niet in. Henk weet niks niet in. nee, ze spelen minder wedstrijd. Maar ik denk de bedoelste een groepje Cambuur supporters die erop... Nee, ja, daar kun je ook wel wat toe zeggen. Maar goed, dat is... dat was toch leven net. Nee, Nou ja, je kunt wel concluderen voor de zoveelste keer dat het schandalig is. Ja, ik Idioot denk goed Henk Veerman, dat tas, jongen. Nou ja, dat is het. Zijn moeder is een hoer. Ja, en Ja. hij is een kanker. Ja, het slaat helemaal nergens op. Nee, maar... Nee, dat binnen de hele verstandige jongens. Hè? Nee, maar ik vind wel dat het benemen maten. Dat is irritant, man. Dat moest altijd benemen. Gelijk. Ja, nou ja, dat vind ik. En, maar, Noem het. Wat ik nog eens een keer hoop, is dat er eens een keer een speler of een trainer of iemand van bestuurslid gewoon een quiz zei. We horen dit nu, we kappen ermee. Ja. En dan gewoon als tegenpartij ook. We is, lopen gewoon dat- van het veld af. dat Dat is ook is- nou eens een keer sterk. Ja, maar dit gebeurt is in natuurlijk Den bij Bosch, Heerenveen. Den Dit Bosch gebeurt bij een keer die Cambuur, dit gebeurt, gebeurt bij heel soort clubs. Ja, maar nee. Dat vind ik zo'n raar frame. Ik heb bij Heerenveen nog nooit het woord kanker gehad. Echt nog nooit. En bij Cambuur, ik bijna nooit. Hè. Alleen nog in dit geval mooi Henk Veerman naar Wol. En dat gebeurt wel eens bij clubs. Maar dat is ben echt incident. Hè. Dat het woord kanker erin voorkomt, maar scheldwoorden gebeurt echt net vaak. Nee. Hoewel ik nooit. Met al die van die frames die helemaal net kloppen. En ik vind dat als het dan gebeurt, ja, dan mag je er wel op opspreken. Die vroeger altijd homo dit, homo dat. Nou, dat is ik wel een beetje wat minder worden gelukkig in het stadions. Ja, nou Dus, ja, bij deze Hesto's... ja, ik erg weer kapot hoor, maar goed. Ja, dan Do heeft dus contact gehad met Henk Veerman, waarvan akte. Do heeft nou ouder nog even contact gehad met Robert Muren. Ja. Hoi Robert. Leuk. Hoe is het? Hij vond mooi hoe hij onthellen waard in het stadion. Wie natuurlijk wel een mooi moment dat we voor hier Rixa bij die wedstrijd, of dat is al wat 2 jaar in de Eredivisie nog. Toen hij scoorde en toen hij in het oude stadion nog wisselen waard. Nou zag je het nou ook weer. Het hele stadion gisteren en applaudisseren. Nou ja, dat is natuurlijk wel heel mooi voor je. Knuffeltje voor Henk. Ja, want hij ging eerst mooi. naar Henk en toen pas Ja. naar Rick Kruis. Ja. En ik moet zeggen, hij had zijn doelpunt uitermate ingetogen viert. Hè? Ja, Even net. op een knibbels Hebben we in. zitten Niks, dit en- is het. ja, dus hij had dat heel chic. Vond ik wel heel en, chic, ja. Hij wierke wel heel goed te spreken hoe de ontvangst in het Cambuur Die trouwens ook wel weer een knap doelpunt hè, van die Robert Schitterend. Muren. En Tussen muren, twee man Theo. in. Een echte muren. Ja. Tussen twee man in, hè? Dus ja, Met Sera en Van Mullen. Ja, Van Mullen. Maar die verdedigen het niet heel erg top, moet ik eerlijk zeggen. En dat is een eufemisme, een ander. Ja, Ja. ja. Niet sterk, Maar, maar ik die wil wel denk ik ook zeggen, knap. maar dan is het wel Muren die het, in die toch dikwijls die hectische situatie met 12 verdedigers omheen uitermate cool blijft. Linkerpootje, lange hoek. Als Brian Brobby een beetje van Robert Muren hier, dan wie die nou topscorer van de Eredivisie West. Absoluut. Ja, misschien wel. Maar ja, hier Robert Muren mooi die met Cambuur. Ja, ik weet het, dat kunnen we net nooit checken. Maar dan hier Cambuur ook volle hegestien. Zeker. Ja, tuurlijk. En want vreet ik, ze krijgen zulke grote kansen. Maar ja, ze missen iemand die bal erin zit. En voor Labi.
Nou ja, Die I know, Ik maar- weet dat wie je mistig, maar Van wie hij Michel? het al check, hij die je net maakt. Nee? Nee, Ik net in de slotfase. Nee, ik net in de slotfase. Henk hier hem nog wel inbrengen won. Alleen nog, toen Rekke Pol blesseerd en toen moest Ja. Michel eruit. Ja, dat is ook een aderlating als je Polk weer draait. Nee, maar dat kost hij een wissel. Dus dat 30 hoe hij Afvalabi net inbrengen. Maar ja, wij concluderen dus dat Cambuur hem mist. Maar wist nou dat Henk de Jong dat zelf ook concludeert? Wat? Ik denk, praten we naar die staat daar. Oh ja, praat jij lekker naar die staat. Wat mist hij precies? Ja, Afvalabi. Afvalabi. Henk zei het, de punt op de kerstboom. We doen Hulprotte heel aardig. En er zit zwoeng in. De jongens zijn keihard voor zichzelf. Wij ik voor hun. Nijl kwam er daar. Maar het is ik weer opstaan en doorknokken. Want die eerste overwinning die komt eraan. En ik het verhoren van dingen, dat gebeurt steeds al. En langzamerhand komt dat team. Ja, daar mist eigenlijk niet in. Hè? De punt op de kriesbeam. En ja, dan haast ik een ploeg de kerst op al je verschillende manieren spelen. Dat is Spits bedoelst aan mij. ja, zo. Jonathan, die shit alle ballen binnen. Maar als ik een aanspeelpunt, dan had ik rust. Hou de bal even vers, besluiten. En dan spelen wij gewoon oors. En Remco doet hartstikke goed zijn best. Krijgen we 2 dikke kansen. Dat komt gewoon terug in bewegelijkheid in die jongens. Maar zij zetten gewoon 1 op 1. Dat is met Samanches in die grutten. En dan kerst ik in een vallende bal aan. En dan kerst trofvoetbal aan. Ja, dan best nog veel gevaarlijker. Ja, maar goed, feit is wel, Smarte Joen, dus voetbal je thuis in Eindhoven. Jelloeken ken je mij wel. Afvalabi. Ja, toch wel weer Jelloeken. Maar Balks begint dus in de basis. Ja. Maar waarom speelt het Balk in de spits? Daar gaan ze 2 spitssnellen, Afalabi en de Leeuw. Ja. En dan speelt het Afalabi net omdat hij blesseerd is. Dan zet je toch de Leeuw in de spits? Nou ja, de Leeuw had aardig wat wedstrijden in de spits stien. En de conclusie, en ik vind dat is een conclusie die valt wel te billijken, is dat hij vanuit het middenveld meer toegevoegde waarde had dan vanuit de spits. Hij maakt de komma in de 16 en hij maakt daar net al steen. En Balk had het in VVV prima dien als spits. Ze hebben inderdaad net zo heel volle achter de hand. Dus dan snap ik in dit geval wel dat hij de Leeuw op 10 steen liet. En dat die Balk in de spits zette. Wat in de oefenperiode uitermate goed uitpakte. Hè? Maar de Leeuw op die positie. Hè? Maar zijn loopacties. Hij Ja, oké, had maar dan wel een had neusje hij... voor. Oefenwedstrijd in de Smit niks. of- Nee, van Persie. Maar het is ook net zo dat, want de Balk die verleert elk kopduel. Maar we hebben de Leeuw natuurlijk nog een onderwedstrijd zien. Die is echt net heel sterk in Die mist de kopduels. absolute startsnelheid. Nou ja, Het is hij gewoon kwijt. en hij... Ja, dat is denk ik een schande. De man is 38. Nee, maar ja, op een gegeven moment zet je Balk in de... Op een gegeven moment het wiel maar opbouwen. Hè? Breien. Maar die bal ging maar net naar Michael? voren. Michael Breij, haha. En dan op een gegeven moment ging ze lange bal in Jan. Dat is helemaal kansloos, want dan zit die Balk maar 1 meter Nou ja, tussen dat 12 meter... tactiek wijzen. Zit Maar die kans- dat die Cambuur ook net goed. Maar kind tactiek wijzen natuurlijk. Dat is op die tweede bal gokst. Als zij die centrumverdedigers die bal voortkoppen. Ik zeg net dat de tactiek van Cambuur wie. Waar Dat kan de die een kans tactiek uit? wijzen kennen. Van Balk. Dat wie het stekbaltje tussen die 2 rode leuzen trog. Ja. Tik. Ja, en hij oké. is Ja, hij strijken. Ja, mooi. Geen Dat- lange dat bal. hier het wijsmatten. Dat hier meer wijsmatten. Ja, jongens, en dan is er nog de rode knop. Ja. Hij zit je nog altijd gewoon pontificaal op deze tafel. Maar voordat wij over die reden knap beginnen, want dan hebben we toch even een attentiepuntje, zeg ik altijd. Attentiepuntje. Ja, ik moet toch even zie je weten dat ik ben wel een beetje voetbalromanticus, hè? Dat weet Zeker. je wel, hè? Ja. En ik heb mij verbazing naar het shirt van Sportclub Heerenveen zitten te zien. Wat is dat voor commercieel gedrag, joh? Dat is een mooi shirt. Hou toch op. Dat is een mooi shirt, man. Het is de prachtigste shirts, de meest significante shirts, maar de blauwe streep, witte streep En de zon poppenbladen. En dan komen ze er met zo'n wit lor aan zetten. Wat een oude man dit, hè? Ja, dat is een oude man. Commercieel gedoe, jongen. Niet doen, man. Of hoe is het, een Ikea-shirtje? Ja, ik vind het helemaal niks. Een Ikea-shirtje. Nee, ik snap die punt wel. Vind het helemaal Ik niks. wel een beetje, maar Dat is het, Heerenveen had shirt wel mooi. voor Frieske begrippen het prachtigste, meest significante shirt ooit. En shirt nou goed, werd nek inspeeld, of NEC, sorry. Dat kind, ze hoeven net nog een shirt aan. Dat weer onzin. Nee, maar ja, dit wie koninklijk wiet. Ik vond het op zich wel een mooi ik vind het tricot. wel een mooi shirt. Maar eerlijk is eerlijk, er niks boven het originele shirt Ja, van dat vind ik- SC dat Heerenveen. vind ik- Dan naar de rode knop, jongens. De Dat knop gezegd dat wij hebben, dus de rode net knop. op drukken mooien. Nee. Meestal kind dus nou al wel mailen. Ja. Dat wordt ik maar machtig dienen. Mooi. Even onder oren Ali de Boer, Udrachten. We zetten het er even Ja. onder. Ali de Voor de Boer. duidelijkheid, die winnen dus net. Nee, die winnen. nog En niet. nog Ali net. nog. Dat geldt ook van Sietse Haakma uit Bedaard. Oh. Eerder ziet ze.
Jammer ziet ze. Volgende weekend het eerste van Bedaard ik al verlenen. En dan nou dit ik nog. Zit wel in de molen. Ja, maar misschien wij, misschien Pardoes. En misschien gebeurt het ook wel net, want wij zijn natuurlijk zeer gedisciplineerd. Uiteraard. Maar wellicht is er ooit iemand van u die het op die rode knop drukt. Dan komen mensen eventueel in opmerking van een hele grote prijs. Ja. En het zou toch leuk wezen, Geert, dat we dat dan grut ompakken. Ja, Toch? dat pakken we dan grut om. Ja, want Uiteraard. ik heb... nou ja, sorry, misschien ben ik mijn boekje even te boeten hier. Maar ik heb Gaston bellen van de Postcode Loterij. Goedemiddag. Ja, maar die koer net. En ik toch, bij nader inzien heb ik hier een vervanger op het Ja, absoluut. Soesto dan, had het ooit gebeurd, Ja. Soesto dat dan live bekend maatje willen in de Ja. Sportcast, Ja. wat hij of zij dan wint. Maar check op locatie. Ja, oh ja. Ja, ligt het die leuk? Dat is een eervolle opdracht, jongens. Ja, dat wil ik echt graag doen. En dat mooie checkmatje dan. En die kiezen ze nog net zien en dat we dan dat omdraaien. Want dat wordt een grote prijs, hè? Ja, dat vond ik een En dan komt er iemand zo'n grote vrachtwagen in de street hier. dat is het mooiste natuurlijk, hè? Dat is het mooiste. Ja, dat is wel mooi, ja. Ja. Nou, dat is best voor dan. Ik moet eerlijk zeggen, dat ding een klapje aan. Nou, ik moet wel echt er nou inhalen, hè? Ho. Jongens, het is er 4. Zo. Ja, het is er 4, jongens. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Dat is de grote vraag natuurlijk. Waar had de receptioniste aan de telefoon alleen nog vragen maar ja en nee? En Andor die zit al handen verjoerd. Want ja, de man die zei ze altijd van Arjen, dan kiest altijd hele makkelijke mensen uit. Het zit wel wat te krijgen hebben bij wedstrijden van het komend weekend. Nou, de eerste vraag die is van Geert. Ben je al een voetballer? Nee. Geen voetballer. Roelof. Ho. Wat is Nou, Arjen die neemt direct even de telefoonnummer. Dus ander beziek het nou stiekem met dat telefoonnummer. Dat begint met, nou ja, bepaalde cijfers toch nog in die... Dus de vraag is de kans groot dat u bij ons in de telefoon staat? Ja. Dus Nou, Andor, dat is een vraag. Of wist het al? Hij stiekem wat checkt. Mag ik eerlijk wezen of net? Ja, dat was het eerlijk Ah, wel. wist het al. Ik heb het stiekem opzocht. Oh, nee. Dat mag je toch dus net mooi dan. Nee, ik meen het. Nee, Ik dat mag je snap net mooi mezelf dan. uit. Ja. Geert, volgende vraag is voor jou. Geen voetballen dus. Het is geen voetballer, hè? En we hebben wel in de telefoon. Bent u trainer? Daar is hem al vaak sprutsen, Geert nog. Ja, jongen, ik ben hier zo slecht in, joh. Ik ben hier zo slecht. Roelof, Roelof? help. Bent u een bestuurder, voorzitter? Zit je een beetje helpen, jongens? Ja, het is een oud-speler. Een oud-speler onder de orde van Cambuur. Oh, het is wel een voetbal Ik van geweest. Jervin trouwens. En ik van Heerenveen. Oudspeler van Cambuur en Heerenveen. Was u een aanvaller? Was u keeper? Oh. Ja, nou jongens. Bent u Harm Seinstra? Ja, natuurlijk. Harm Seinstra, dat is mooi. Keeperszaakkundige. Keeperzaakkundige. Ja. Nou, Harm, mooi dat je even in de show bent, hier in de Sportcast. Ja, dankjewel. Is mijn normale stem weer te heren? Ja, dit is wel die normale stem. Echt onherkenbaar trouwens. Ja, toch? Dat had, Ja, maar toch de eerste, dit is Ron rond. Brandsteder. Maar het is gewoon Harm Seinstra. Gelukkig maar. Nou ja, gelijk maar even ter zake. Ja. Want die kijkt hier met oer Andries Noppert natuurlijk. Wat vies jou, Harm, van het besluit van Van Persie om nou Noppert op doel te zetten? Ja, die verraste mij wel. Als je had aan het begin van het seizoen het ino onkondigen, zeg maar. Dat werkt nog wel, nou, ik ging een beetje van links naar rechts. Wie ik nog net helemaal duidelijk. Wie het nog wel goed ligt of net. Of wie het nog per wedstrijd of per trainingsweken. Of net heel erg duidelijk. Want toen joeg ik best wel lange tijd het vertrouwen van hart. En het verraste mij wel dat hij nooit met Noppert kwam. Heerenveen de laatste week rit net heel soepel. Van de Hart sowieso. Had ik nog wel wat foutjes maken. Maar dat dit een moment weer, zeg ik net direct aankom. Nee, want toen zei ze al, Van der Hart Samin het hij dus net dien. Nee, maar ik ben heel overtuigend. Had ik nog wel wat foutjes, volgens mij. Wat wiet, Pek Zwolle. Ja, maar vooral Heracles. Ja, of Heracles wiet dan, denk ik, ja. Ja, AZ. En AZ natuurlijk, ja. Het wie ik net overtuigend. En dat is natuurlijk al wel een beetje het verhaal van Aaron Orelier natuurlijk onder Lapierreveen. En Noppert en Van der Hart, ja, beide continu net overtuigend. En daarom verbaasde mij het wel des te meer, dus maar dat Van Persie aan het begin van het seizoen deze visie zou uitsprutsen.
Omdat dat fundament is nog een beetje, vond ik nog viersen te broos daarvan. Ja. Is het net zo dat de potentie van Noppert nog steeds groter is en dat hij daarom nou uiteindelijk toch maar weer kiest van Noppert, zodat ik net een afwaging wijze? Ja, ik weet net dat dat op basis van potentie is. Als je in de eerste elftal zeker, is het gewoon presteren. En zeker in de fase waar Heerenveen nou zit. Hij kwam als verrassing. Dus ik kan het net helemaal goed verklaren. Maar ik denk dat er gewoon echt behoefte had nog gewoon aan stabiliteit. En hij hoopt dat misschien die Noppert te vinden nou. En dat had Aron weekend nog net helemaal... is nog net helemaal uitkwam, zat het mat. Nee, want hoe had Noppert te dienen, even zei, in NEC? Een beetje dezelfde lijn die Van der Hart ook Shinlitten had. Net heel overtuigend. Per momentjes dat je denkt, wat gebeurt er nou? En ik bij de doelpunten, met name de eerste 12, ik denk, net helemaal vrij uit. En natuurlijk, bij heel veel goals is altijd wat te vinden. Dat is heel vaak zo bij keepers. Maar ja, je hoopt dat het instapniveau dan direct hoger is, dat het direct een verbetering is. Ja, maar goed, die eerste 2 doelpunten, daar koe hij toch eigenlijk, ben we daar net wat te streng van Noppen, daar koe hij toch eigenlijk net zo volle ontwal. Want het is 2 keer Sam Kersten die bal gewoon verkeerd rekkert. Ja, en die brengen ze hem op een nij in. Ja, je wordt als keeper, ik hield het op een verkeerde voet zet. Natuurlijk zak je dan zo dan even door de knibbels. En uiteindelijk doet Brouwde echt niks en kan die van Vito van Krooi hem gewoon lekker inzitten. Ja, als je bij de eerste goal, inderdaad, als keeper ben je reactief. Dus ben je heel vaak bezig met wat er verder gebeurt en daar maar op reageren en op inspelen. Maar ja, de voorwaarden die je daar zelf voor creëert, die ben daar wel heel belangrijk van. Bij de eerste goal vond ik zijn voetenwerk net op orde. Onrustig, hij gleed ik uit. En daardoor kun je eigenlijk net meer aanzetten om de insect te pakken. En hij zet er dan kret on. En bij het tweede doelpunt, die komt uit die corner. De doelpoging aan zich, zie ik hem echt niks van zissen. Alleen met name het moment daarvan, volgens mij wie het Brouwde op Rusbeck ongeveer, die hier de bal weer om kunnen spelen naar Noppert. Die het net twijfel. Noppert ik net van, kom je met die bal, ik help die. Toen ging er een beetje in de fout, die Rusbeck, en maakte het de corner. Ja, uit die corner kopt Nuiting binnen. Ja. Hey, Harm, Van Persie had er nogal een tamelijk exclusieve wijze op naar om met keepers om te gaan. Zelfs de keeper had net een vers plak. Vies dat een goede insteek? Ja, ik ken er best wel mijn leven. Het concept eerste keeper, dat hebben mensen al niet maar betocht. Maar dat hoeft echt net de beste manier te wezen. En zeker als de luxe haast, dat is nog even een vraag of Heerenveen die haalt. Maar zeker als de luxe haast om te kiezen op basis van type keeper ten opzichte van de aanvallen, van de aanval of van de chinstander en ten opzichte van die eigen manier van spelen, die is het voor eigenaars van die wedstrijd. Ja, dat is natuurlijk een luxe als je erop in kan spelen. En dan, wat mij betreft, kan dat concept van eerste keeper wel loslitten. De realiteit vaak, zeker in Nederland, Engelse clubs, die kunnen voor beide keepers 15 tot 30 miljoen betalen. Dus die hebben wat te kiezen vaak. In dit geval van Heerenveen, dus de visie aan zich van Persie snap ik helemaal. Vind ik goed en ik denk dat het echt wel vooruitstrevend is. Alleen wat ik in het begin al een beetje zei, het fundament, die viel ik net helemaal bij Heerenveen. Dat die je leest hier een onrustig onder lat, heel broos, heel veel aandacht van Noppert. Die had heel goed die in WK spelen. Daarna best 4 weer omvallen, vaak net fit. Prestaties ondermaats, van de hart, soms prima en vervolgens, soms ook een beetje weifelend. Dan denk ik, dat is voor mij zodat net het moment te wezen om te zeggen, ik gooi het iepen en het concept eerste keeper is hier net meer leidend. Dat fundament vind ik daar vierst de broos van. Ja. Maar waar van de 12 vies nou eigenlijk de betere keeper? Van der Hart of Noppert? Ergens natuurlijk bij Noppert ik nog steeds van wat hij kan en wat hij zinlitten had. Het seizoen, of het hele seizoen, met name voor het WK zelf. Ja, dan denk ik, Noppert had echt heel veel in zijn mars. Als hij gewoon de basisdingen heel goed doet, dan kan hij een hele goede keeper worden. Dan mist hij een aantal kwaliteiten. Mijn voetballend zult echt nooit de allerbeste keeper worden. Maar dat is prima. Of tenminste, op de dingen die hij heel goed kent, kan hij echt een hele goede keeper wezen. Dus ik zoes is, Noppert had kinder volle heen gekomen. En Van der Hart is iets meer allrounder. Dus die kan echt wel goed meevoetballen. En die kan echt wel goed. En die had alle facetten wel redelijk goed.
Alleen ik denk net dat hij op de bepaalde elementen van het spel echt de top om kan rijden. Dus ja, ik denk dat Noppert uiteindelijk meer in zijn mars had. Alleen dan moet wel ergens accepteren dat hij bijvoorbeeld in het meivoetballen of in het verdediging van Grutte Roemtes achter zijn verdediging, dat hij daar meer moeite mee had. En daar moest dan wel rekening mee houden. Oké, nou, hartstikke helder. Ergens een beetje zoals Oenestal, zeg maar. Ja, voor Oenestal verwacht ik net dat hij heel goed een keer meivoetballen of heel vier uit zijn goal. En dat wonen ze bij PSV wel heel graag bij hem. Nou, dat mislukte, valikant. Maar nou juist weer dat het bij Twente speelt. Nou, Aaron een weekend gaat even mis met mij voorbij. Maar daar net zo heel veel hoe te doen. Ja, en dan blinkt hij eruit. Nou, dat is natuurlijk ook wel een beetje. Maar ja, dat moet dan wel passen. Ik bij Van Persie en manier van voetbal. Ja, maar de verwachting is wel dat Noppert nou de eerstkomende wedstrijd gewoon steen blijft, toch? Ja, nou ja, ik doe het net per se te zitten. En ik Maar Van Persie weet je communicatie. Denk Nee, en ergens vind ik zijn communicatie ook net altijd even handig. Want her en der jouwt hij ook nog wel een beetje op de communicatie van de trainer of de manier, de stijl die daarbij zit. Ik denk, nou ja, ik weet net of dat nou heel passend is. Ik voor even die eigen route naar een basisplek. Goed zo. Hartstikke fijn, Harm. Dat is even een telefoon komen voerst. Uiteraard. Oké. Tiger. Hoi, hoi. Ja, bien. Hoi. Doei, doei. Nou jongens, dan ben we weer eventjes helemaal op richten, toch? Ja, Maar zeker. Mike, we praten. Doe maar eens weer praten. Ja, die skande, dat krijgt ze echt. Want ja, dat is voor dat telefoonnummer. Dat Ik is het zie de telefoonnummer. ik Dat heeft zie het. intikt in de telefoon. En toen ineens die Harm Zijnstra. Ik denk, nou ja, ik die het zo wat achter die mok. Ik denk misschien Is de just jou Sievers dan onthouden? Ja, precies. Die hier Ja. kon houden en toen, maar nou ja, Maar helaas. dus eigenlijk van Dodos heel stiekem. Ik heb een speeltje betocht in deze podcast. Heel Ja. stiekem achter de mok. Precies stiekem erachter te komen. Nee, maar Dood bellen is heel stiekem bij Henk Veerman van. Hey Henk, van wist je wel wat Brian Nielingsje alias Dat zijn is het? zo in mijn leeftijdscategorie niet, Nee toch? niet voor. Dat is zo net in ons opkomen. Was toch Niet dat eens. ook al veel gelikje? Sjoerd Geert, die is Santerier, die heeft alles al helle presteerd in zijn leven. Maar Sjoerd, Is hij al zantig? nou, dat wordt net lang meer. Ik ben zondag, jongens. Hij, maar Sjoerd, wij zijn winnaars. Maar Winnaars? Ja, het slechtste getal. ik wil winnen. Ik wil dat witten. En ik wil net dan weer, zoals mijn bos gaat, dat we hier 3 minuten zitten te backvechten. En dat we dan uiteindelijk toch een hint van die. Dus ja, dat Voor dat praktische argument val ik wel. Ja. Nou goed, dat we toch goed winnaars hebben. Deze kaartjes van Heerenveen in Sparta Rotterdam, die kun je echt winnen. En Geert, Sneur, hè? kom maar de sneur. Ja. Kaartjes Heerenveen Ik Sparta. heb even oorlezen van mijn antwoord. Anders zei ik weet een geweldige vraag voor een geweldige Dat zou quizvraag. ik zelf trouwens. Ik ga een geweldige Ja. vraag. Ja, zeker. En dan vertrouw ik dat ook. Ik wil trouwens eerst nog even de winnaar van Vriend Wieken bekend maken. Ja, waar is Doe wie dat? de vraag van hoeveel doelpunten in de Eredivisie scoorde Mark Diemers? Ja. Het goede antwoord, wie nevens mij, 22. En de winnaar van de 2 kaartjes is Halbe Schotanus uit Ljouwert. En hij zal joen naar de wedstrijd in het Kooistadion Cambuur Eindhoven. Hij weet dat zelf wel? Van Hij had de kaartjes al. Hettel En ook nou meestal maakt het Halbe. bekend. Hè. Ik een stukje service naar de show. Natuurlijk, ja. Jongen. Jongen. Ja. Dan weten de mensen die het net wonen, weten ze, ik weet stond daar binnen. Welke vraag moet ik stellen, Andor? Master Vrije waar de assistent van de Frieske assistent van Sparta is. Waar, beste vrienden en vriendinnen van de podcast, is de Frieske assistent van Sparta. Sparta Rotterdam, hebben we het dan horen. De zinstander van Sportclub Heerenveen. Komende sneeuw. Wedstrijd begint om 9 uur in het Abelense stadion. Gisteren met 2 personen bij wezen. Als het antwoord juist op, waar is de Frieske assistent van de trainer van Sparta? Even mailen naar sport@omroepfriesland.nl en waar wit. Zistou komende sneeuw in het Abe Lenstra stadion. En dan nog even de rode knop. We hebben de meesten dan naar daar mailen. sport@omroepfriesland.nl. Het wordt inziedig en dan hoeft alleen nog maar op te aan Cambuur of Heerenveen. Meer hoeft net. Telefoonnummer ik net? Nee, geen telefoon, geen gedoog. We mailen wel, we sparren dat al hierop. En ergens komt er een moment dat Roelof hem net inhouden kan en dan jouwt hij veeg op die klok. Dat is de minst gedisciplineerde van de shower. Dan Cambuur komt Joen alweer in actie. Tuurtje in Eindhoven, ik zei het al. Binnen verder nog verrassingsjongens? Eindelijk gaat Tony Rulke naar de bank. Maar dat is zijn beste Dat wist positie. dat Zijn beste stond daar, positie. Ja, ik Dat is de anti-Rulke. Nou ja, ik ben een anti-Rulke, maar Ja. ik sjucht totaal net wat hij jacket on Cambuur. Dus waarom het onze grote vriend Lars Lamboy Tony Rulke ophellen? Het is geen spits, het is geen linksboet, het is geen verdedigende middenvelder, Nee. het is geen linksback. Geert had het antwoord. Daarom dus. Omdat hij multifunctioneel is. Ja, maar multifunctioneel slecht. Hij kan van Zo alles gaan Ali krijgt ook. net genoeg. Wat zei hij? Zo zijn Ali ook multifunctioneel. Ja. Nee, maar ja, goed. Nee, jongens, weet je wat het is? Dat vind ik altijd het leuke van die transferperiode. Want de persafdeling van Cambuur stuurt dan een bericht de vraag in. Maar daarin een citaat van bij voorkeur Lars Lamboy over de kwaliteiten van de speler die correct onheil is.
Die mag voor de grap eens een keer al die uitleggen van Simmer. Dat is puur amusement. Het gebeurt wel eens dat Sto op een toon zit, die jongen achter de laptop zit en dan klikt Sto die passenbericht nog eens even om. Ja. En dat ik Maar dan... Alhaft, die speelt het. Alhaft die speelt, ja. En dat ook je Nati naar het middenveld. Ja. Alhaft op Rogsboet. Alhaft op Rugsboet. Maar goed, die ken ik nog geen hele wedstrijd. Maar ja, we weten het medisch centrum Leeuwarden had een Cambuur-afdeling waar alles in elkaar komt. Balk weer in de spits. Ja, en medisch centrum Leeuwarden, daar is nou ook Robin Molen, want die traint mooi, hè? Ja, nou sterker nog, Juster had hij de hele training gewoon mij de ploeg mij traint. Vreet dan net, hè? Nee, Vreet. Nee. Toen moest hij rennen met Nicky Boonstra, de fysiotrainer. En toen hij lijp groen uit de Himien. Zo intens wie het farm. Ja. Maar hij had Juster hier onder mij die in. Ik spruts hem nog kwart even. Hij zei, ik hoop eigenlijk... Ça va bien? Ja, dat. Oui. Na de winterstop. En misschien in december zou ik al wel fit wezen kennen, hoop ik. Hoeveel kilo is hij al kwijt? Want hij weet 10 kilo te zwier, toch? Dat is net wat ik weet, maar... Dan is hij aardig wat kwijt als dat zo weer. Dat is iets van mij. Nee, dat heb ik jet van Meeske bij Cambuur. Oh. Dat is zo toevallig dat ik dan niet die 10 kilo jet heb. Dat die 10 kilo te zwier weer. Ik van Meesken bij Cambuur. Nee. Ik ging net hoe daar. Dit is wel eens een keer net hoe van daar. van Volendam, ja. Ja, Roelof heeft een hotline met Volendam. Ja. Maar ik begreep... Ja, ik denk dat hij nog steeds wel heel goed voetballen kan. Maar dan moet wel de kilo's aan. Goed zo. Ik Stel begreep nou, bij Roelof. Arne Vreet ik al net dat hij want we zien toen Rulke, dat Rulke opsteld waard. Want je hebt zoveel opties op dat middenveld. En nou ja, Alhaaf wie nog net fit. Dus dan snap ik wel dat je Nati op rechtsboet moet zetten. Maar zet dan verder de Jong op het middenveld. Dat je Diemers opzij zetten. Of Maar verder jongens spelen het nou dus ik weer net in Eindhoven. Nee. Maar ik ben vind die jongens het, van net een verkeerde voetballer. Ik vind 100% dat best wel- eens het is ook met geen geweldige naam, deze conclusie. Waarom krijgt verder de Jong net de kans nou de situatie is zoals die is? Conclusie, want we moeten heel die naar de conclusie loeken. Tuurlijk. Henk de Jong stelt net zijn sterkste team op. Nou, ik vind dat hij beter verder de Jong opstellen kan hier als de Rulke. Ja. Stel nou, Roelof, dat het net slag het met Robin van Persie. Stel. Ja. Hij helpt de crisis, Roelof. Ja. Dus Roelof heeft er Maar vertrouwen we hebben nou een trainer die het hyper onvallend voetbal speelt. Bij Robin van Persie. Hiervoor hien we de minister van Defensie, Mike Kees van Wonderen, super Vond ik defensief. wel mooi. Daarvoor hien Fleming de Boer. we Johnny Mooi Jansen, dit. dat wie een echte clubman. Daarvoor hien we Ole Tobias, dat wie een oud speler. Ja, wat kan Jereveen dan nog? Waar selecteren ze eigenlijk op mijn trainers bij Jereveen? Ja, weet ik veel. Maar het lijkt wel dat ze zitten mij, ja, weet ik veel. Nee, maar het lijkt zo. Het lijkt Wat wel is ze, het nou voor vraag? nee, ze zitten mij hagel. Dan beziek je ze weer die, dan beziek je weer die type trainer, dan weer die type trainer. Waar ben je nou eigenlijk naar op ziek? Nou, ik denk dat ze mooi van Persie wel een heel duidelijk profiel geschetst hebben. Delzetten hebben. Dat een Ja, maar daar aanvallend hebben we toen ingestelde ook al wel, voetbaltrainer. want ik met Maurice Stijn praat. Dus toen hebben we ook aan deze tafel Ja, maar wel dat- besprutsen ja. dat wij afvregen wat voor profiel had Jereveen opstelt. Wat ziek je ze? Want dat je met Stijn en Van Persie, in mijn optiek, ben dat het best wel het zien hoe gestelde trainers qua visie. Ja, van Wonderen en van Persie toch ook. Ja, maar goed, dat kan. Stel, je Maar komt dat- uit de dat- periode van precies, Wonderen, dat dan kan kun je je als zeggen, club we willen wat concluderen, oors, we willen wat oors. Ja, we willen nou een hele onvallende, attractieve spulwiezen en een trainer die het Maar hebben dan, past. dan is het toch juist goed om met beide te praten. Maar verschillende opties uit te wagen. En dat vind ik juist heel erg gezond. Ja, maar de vraag is dan, wanneer verstandig. maakt je profiel? Maakt je profiel aan de voorkant en selecteer je dan degene die je... profiel is ik al eer, dat is ik al eer. Maar ik net uitrul weer. Dat ze daar van tevoren dus helemaal zitten gaan van nou, en wat dan precies in past. Of elke trainer dan precies in dat profiel past. Dat maakt dus al eer vloeibaar. Dat mag ik al net serieus nemen. Ze houden gewoon op verschillende partijen, maar verschillende trainers. En hij had echt heel bot indruk maken. Ik speelde Paul Simonis juist nog bij Studie Voetbal. En die Wie is er in Studie Voetbal? Oh, Ja. Ik zit Oh. op tafel trouwens. Ik zit in het publiek. Ja, Maar geeft wel applaus. Je hebt nou wel echt heel hut. ik get heel leuk, maar ja, één keer. Hè. Ja. Ja, wat een carrière maakt die man. Wat een carrière. Maar Paul Simonis, die zei ik, hij viel een mooie anekdote. Hij zei, ik hier met mijn memoir spelen stond eten. En ik hier de voor de eerste partij met Robin van Persie. En zei, nou, dan kom ik 6 uur, misschien 7 uur kom ik bij je. Uiteindelijk heb ik gebeld, want het werd 12 uur. En Robin van Persie zat daar urenlang met mij te praten over voetbal. En begeisterd en enthousiast. En zo ontzettend gedreven. En hij weer echt onder de indruk van de voetbalkennis en de know-how van Van Persie. En hoeveel tiert hij erin stutst. En ja, ik denk dat Van Persie dat ik die had bij Ferry de Haan. Dat hij daarop indruk op maakt had. Ja, En oké, ik maar had- is het dat al hij- en wel ik had- lieke en ik had- realistisch? Dat ik vraag had- ik me joh. Ik wie Nee, Oude dat is Vreed. inderdaad vraag. Oude Vreed hebben we natuurlijk het persmoment. En dan gaat het in één keer, want hij wil nooit wat zei ze over de opstelling. Wil hij niks hoe zei ze. Maar in één keer gaat het over de doelstelling play-offs Europees voetbal. Maar als het even kan, liefst
Rechtstreeks plaatsing Europees voetbal. Dat is dus, ja, het hing natuurlijk af van de bekerfinale. Maar dan moet je dus bij de top 5 eindigen. Top 5. Nou, niet realistisch. Maar wel ambitieus. Maar wel ambitieus, ja. En Maar moet je dat wel uitspreken? Ja, hij vindt zelf Ja, dat je dat nou wel ja. uitspreken mooie. Ja. En Matte zelfs, dat je daar net benauwd voor hoort te wezen. Maar is het verstandig? Waar ik meer probleem mee heb, is dat hij liegt voor de camera. ja, Ja. dat was Ja, nog, denk dat ik- was nog geen vertellen, ja. Ja, ik zal het vertellen, jongens. Ja. Ja, ik ga er maar even lekker voor Ja. zitten. Ik hier een interview onvregen, mooi, Levi Smans. Levi Smans. Nou, prima. Levi Smans zei het zelf ook niks van, wel dat hij ongeduldig type is, maar net als hij in de basis beginnen mooi. Ik stel de vraag ook aan Robert van Persie, hoe liep het met Levi Smans? Hij zei, Levi Smans, al van het begin klopt hij op het door. Maar ja, ik heb meerdere goede spelers. Ik heb ook de graaien mijn Luc Brouwers. Maar welke positie had je dan veregend van deze Levi Smans? Hij zei op het zien. Dus eigenlijk op de positie van Luc Brouwers. Nou, dan zoen je zeggen, die vraag stelde ik ook. Dan zoek bijvoorbeeld Brouwers naar de achterkinnen en Levi Smans gewoon op het zien. Nee, zei hij. Nou ja, weet je wat? Ik lees het ook helemaal uit. Laten we gewoon even hier naar Robin van Persie. Nou, ik zou dat niet zo snel doen. Ik ben daar niet zo'n voorstander van. Van heel veel spelers op verschillende posities neerzetten. Omdat ik ook wel geloof in automatisme, het vanuit één positie ervaren. En daarin gewoon steeds beter worden met elkaar. Dus ja, nee, dat kan. Je kunt altijd allerlei spelers op andere posities neerzetten. Maar goed, Levi die zie ik als een nummer 10. En, Voor jou is het dus echt heel erg of Levi Smans of Luc Brouwers. In principe wel. Ja, dit zei dus Robin van Persie op de Vrete Midje. Sneuntemorgen kreeg ik telefoon via maar de opstelling. Wat zit er in die opstelling? Levi Smans en Brouwers en Olsen naar de bank. Hij zei in principe wel. Ja, precies. Ja. Dat is de nuancering. Dat is de nuancering. Ja, dan neem ik het op voor Van Persie. En dat wilde ik eigenlijk in deze net. Het is niet zo. Ja, het is niet... Is het liegen? Nou ja, het is net echt Omdat hij liegen, zei maar... het in principe wel. Ja, in Laten we principe. erop houden dat het wat Flauw. flexibel met de waarheid omgaat. Het is wat flauw. Ik had toen ik al maar dat ik zei van nou, dan kijk dat de Serbi bij Brighton wisselen je maar de keepers. Dan zei hij nee en vervolgens zei hij in een oorinterview ja, ik ga de wedstrijd bekijken. Ik denk ja, dat is toch wat ik kreeg vregen hè. Ja. Dus kijk, Piet, dat Nee, maar weet ik vind je wel- laat hij handiger mee omgaan. Daar is hij net linig genoeg in en misschien wil hij dat ik wel net, dat weet ik net, maar dat het is Trainerwerk is toch een ervaringsvak, jongens. ja. Kijk als verslaggever. Ja, zeker. Maar ik wil nog maar één ding zeggen, jongens, en dan ronden we deze podcast ook van het krediet dat Van Persie het is nog altijd ontegenzeggelijk grut, toch? Vooral ik bij Dat die. mag ik toch je binnen hier als Jawel, club joh. instapt. Nou, ja. Ja, we voor deze koers kiezen. En dan moet je daar achter staan. En dan moet je net nou, omdat de seizoenstart min is, moet je daar naar het wedstrijden of weet ik hoeveel van afstappen. Wat ik Maar net hij niet was brengen wel kan, naar 6 wedstrijden vorig seizoen, naar 6 wedstrijden, Kees van Wonderen, wie rode witte boesdoekjes. Ja, maar daar wie ik al een seizoen onvooral gaan. Ja, maar volle beter en volle minder giet ik net. Nee, dat klopt. Dat seizoen daarvoor, dat had hij extra. Hij krijgt het tiert. Dus eigenlijk, wij concluderen aan deze tafel Van Persie moet nog even tiert hebben. Ja, en ik zou zeggen, bril kritisch op jezelf in allen, maar raak niet in de war. Zo is het. Maar over november zit hier, dus dan kunnen we daar een goed maar meer door hè. En dan stel ik voor dat we snel en dan eventjes een klopje op scouten jou. Ja, dat is mooi. Een beetje menselijkheid, Een beetje zou de boer menselijkheid, zeggen. beetje En een beetje menselijkheid. Ja. Mensenmens. Dat is belangrijk, hè? Ja, zeker. U zegt. Ja. Dat is toch verkering? Ja. Een stukje menselijkheid, dat komt altijd van even pas. schouderklopken. Zo is het. Kom goed. We gaan naar je Andor voor de overdenkingen. Robert Muren of Henk Veerman? Robert Muren. Robert Muren. Roelof, Studio Voetbal of de Sportcast? Podcast natuurlijk. De Sportcast. En dan de laatste is van Geert. Geert, op het taast of toch liever vrijzicht? Ik wil jong graag vrij zicht. Goed zo. Heren, maak je een dankzij. Na je weekend dan ben we er weer. Ik ken de gast verklappen. Zo dat, hè? Nee, maar die zei dan altijd weer al op het laatste moment. Dus ze is maar net dat Joost van Aken komt. Ah, daar is hij dan. Joost van Aken. En na je weekend. Dag.